veel plezier. Je bent ook vrienden en collega's van Nieuwsbet vanuit het noorden naar Vlaanderen afgezakt op de laatste dag van onze zomer. Dat gevoel ik dat deel in Nederland. We zijn heel blij met je komst. We zijn ook heel dankbaar voor de tijdschrift Privaatrecht dat zij deze leerstoel blijven financieren. Het geeft ons inderdaad een blijvende mogelijkheid om tussen Nederland en Vlaanderen en ook daarbuiten uitwisselingen van jonge en minder jonge academici te kunnen verwezenlijken en die ook op een actieve manier in te zetten in de verschillende activiteiten. Less is more. Het zijn mijn puntjes, het zijn er niet zo heel veel. We hebben in deze faculteit en aan deze universiteit geen ora est regel voor doctoraatsverdedigingen. Dus wees gewaarschuwd als wij ooit vragen voor een doctoraatsverdediging. Dan zit u nog wel in deze corona op heel harde houten banken als lid van een jury, meestal gedurende 2 uur, minstens tegenwoordig tot soms 2,5 uur. Dat is niet zo heel aangenaam. Het zijn natuurlijk wel heel aangename doctoranden, maar voor de leden van het comité is dat veel minder aantrekkelijk. Het getuigt niet echt van een CSR-beleid van onze universiteit, dat wij met name onze buitenlandse gasten op die harde stoelen laten zitten. Evenmin als het getuigt van een CSR-beleid om u vandaag op deze warme dag in deze te warme toga's te laten puffen. Maar zoals het pedel beneden mij net toevertrouwde, een van de redenen waarom hij insisteert op het protocol is dat hij vindt dat studenten en doctoranden zo lang zweten op allerlei werk en examens dat de proffen ook eens mogen zweten. En dat geldt vrees ik bij uitbreiding ook voor onze buitenlandse gasten. Liesbeth, collega Henneking, we hebben elkaar ontmoet, tenminste buiten e-mail dan, in Amsterdam op een ontmoeting van de Jusgemoeine Research School, een ander uitwisselingsforum tussen onze universiteiten. En we hebben daar toen, als ik me niet herinner, gedurende een goed uur, de lunch was al lang voorbij, iedereen was vertrokken, over allerlei IPR-aspecten een onderhoud gehad. Het was heel leuk. Hè? Ik denk dat u mijn ervaring deelt, dat van zodra men zich voorstelt als een IPR, internationaal privaatrecht leerstoelhouder, dat men snel de zitjes rondom zich ziet verdwijnen. Vooral als we Latijn beginnen te spreken, of Duits, of af en toe iets Frans. En dus om iemand te blijven zien zitten, was een waar genoegen. En het was dan ook met veel plezier dat wij vorig jaar vernamen dat het tijdschrift voor privaatrecht u effectief had geselecteerd om hier in Leuven aanwezig te zijn. En u hebt dat zeer actief gedaan. Wij gaan natuurlijk, u hebt dat onmiddellijk gemerkt, dus we vragen nu als TPR, Wissers, Leerstoelhouder, vervolgens stellen we u ook aan als Global Law School professor. We laten nu allerlei klusjes opknappen terwijl u hier bent en uiteraard het werk in Utrecht en elders wacht natuurlijk niet. Dus u hebt het wel druk gehad, maar het heeft ons veel plezier gedaan dat u in die drukke weken veel met onze studenten, ook met onze doctoranden en met onszelf hebt kunnen confereren. Het was denk ik een mooi toeval dat u net de studie hebt uitgevoerd waar u het ongetwijfeld zelfs ook over zult hebben, die ook ons gelegenheid gaf om misschien dan wat meer met een praktijk scepticisme misschien zelfs een aantal kanttekeningen te maken bij hoe CSR bij de Belgische bedrijven wordt gerecycleerd en ook hoe de rechtbanken er bij ons mee omspringen. Maar ik wil niet vooroplopen op uw verhaal, dat laat ik graag aan u. Liesbeth, nogmaals, het heeft ons veel plezier gedaan dat u hier was. Het is de merkwaardige inaugurale lezing die in aanwezigheid afsluit. Paradoxen, daar mag u straks in de receptie nog wat over kouwen. Onze vorige leerstoelhouder hier was Sandra Kramer, ook een IPR-specialiste. Dus ik zou zeggen, mocht u uw kenniskring leerstoelhouders in Verslaving aanrecht hebben aan de Nederlandse Universiteit, wij zien u hier graag zeer binnenkort terug. Liesbeth, veel plezier en succes met uw lezing, wij zien u er zeer aan. Geachte collega's, lieve vrienden en familie. Sportschoenen.
Veel van onze dagelijkse producten, of de grondstoffen daarvoor, worden geproduceerd in het buitenland. Soms onder omstandigheden die wij in Nederland of hier in België niet acceptabel zouden vinden. En dit roept ethische, politieke en juridische vragen. Want hoe ver reikt de maatschappelijke verantwoordelijkheid van de westerse ondernemingen die deze producten veelal tegen lage kosten in minder ontwikkelde landen laten produceren en hier op de markt brengen? Rust er op hen een verplichting om te voorkomen dat hun eigen activiteiten of die van hun lokale dochtermaatschappij of toeleveranciers resulteren in schade aan mensen en milieu in de betreffende gasvelden? En als zulke schade ontstaat, onder welke omstandigheden kunnen deze internationaal opererende ondernemingen daarvoor dan in hun westerse thuislanden aansprakelijk worden gesteld? Het zijn deze vragen waar ik de komende drie kwartier graag met u wat dieper op in zou gaan. Daarbij maak ik onder meer dankbaar gebruik van de resultaten van het rapport dat ik recent heb geschreven samen met een team van onderzoekers van het Utrecht Center for Accountability and Liability Law voor de Nederlandse ministeries van Buitenlandse Zaken en Veiligheid en Justitie. Het rapport ging over de vraag in hoeverre er naar huidig Nederlands recht zorgplichten rusten op Nederlandse ondernemingen in het kader van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemen. Daarbij waren wij ook gevraagd om te kijken in hoeverre de Nederlandse juridische status quo op dit gebied overeenkomt met de situatie in een aantal van de ons omringende landen. Te weten België, Duitsland, Frankrijk, het Verenigd Koninkrijk en Zwitserland. Want hoewel we in Nederland door onze overlegcultuur niet snel aangemerkt zullen worden als een voorloper op dit soort onderwerpen, willen we uiteraard ook niet te ver achterlopen op onze buren. Een van de grote verbindende factoren tussen Nederland en België is de liefde voor de dierenschap. Wie denkt aan dieren in België, denkt aan de kasseienkoetsen. Ook Leuven ligt ervoor, straten en pleinen vol authentieke, echt Belgische kasseien, die tegenwoordig evenwel vaak uit India afkomstig zijn, omdat het nu eenmaal een stuk goedkoper is om ze daar te laten produceren. Wellicht bent u er, net als ik, op weg weer met u overheen gewandeld, of waarschijnlijk meer accuraat gewandeld. Maar wat als ik u nu vertel dat een jaar geleden een uitgebreid artikel verscheen in de Standaard, waarin beeldkundig gemaakt werd dat de Belgische kinderpupjes in veel gevallen vervaardigd zijn door Indiase kinderhandjes. De verslaggever beschrijft hoe kinderen uit Indiase Bhutpura soms al vanaf hun 8e betrokken zijn bij het kappen van kasseien. Voor elke gekapte steen krijgen ze 1 à 2 roepen, wat neerkomt op een aantal eurocenten. Lokale handelaren halen de gekapte stenen op bij de gezinnen en kinderen en verkopen ze vervolgens aan Indiase leveranciers die de stenen weer doorverkopen aan onder meer Belgische importeurs. In het artikel verzucht een van de Belgische importeurs dat er eigenlijk al lang vermoedens bestonden dat in Bhutpura kinderarbeid bestaat, maar dat de sector daar nooit wat mee gedaan had. De betreffende importeur heeft zelf volgens wel een proactief beleid dat gericht is op het achterhalen van de oorsprong van de door hem geïmporteerde stenen. Zijn bedrijf gaat een paar keer per jaar naar India om polshoogte te nemen. En daarnaast is het samen met een handjevol Nederlandse importeurs van natuurstenen aangesloten bij het TFT Responsible Stone Program, wat onder meer een speciaal voor de natuurstenensector geschreven gedragscode kent, waarin het gebruik van kinderarbeid wordt afgewezen. Maar de betreffende importeur geeft ook aan dat veel van zijn branchegenoten niet de moeite nemen om te achterhalen waar de door hen geïmporteerde stenen vandaan komen. Zij kunnen dus op geen enkele manier garanderen dat hun steen op ethische wijze tot stand is gekomen. De Belgische importeurs van in India geproduceerde kasseien, als ook de gemeente die deze kasseien in de plein hebben liggen, zien zich hier geconfronteerd met de kwestie van maatschappelijk verantwoord ondernemerschap. En het concept maatschappelijk verantwoord ondernemen geeft in de kern de gedachte weer dat ondernemingen bij hun streven naar winst rekening dienen te houden met de mens en milieu. People, planet, profit. Die volgorde is niet toevallig zo gekozen. De laatste jaren zien we in het maatschappelijk en politiek debat in landen als België en Nederland steeds vaker de verwachting uitgesproken worden dat ondernemingen onder bepaalde omstandigheden
mensen- en milieugerelateerde belangen voorleggen op het eigen ondernemingsbelang. We hebben het dan niet over situaties waarin ondernemingen voordeel halen uit een meer mensen- of milieubewuste productie, zoals bijvoorbeeld in de duurzame energiesector. We hebben het over gevallen waarin ondernemingen ervoor dienen te zorgen dat de kosten van het productieproces niet terechtkomen bij externe partijen, zoals arbeiders, omwonenden of het milieu, maar geïnternaliseerd worden. Zoals het ten koste gaat, zelfs als dat ten koste gaat aan een deel van de kost. En ook in gevallen waarin dat niet met zoveel woorden vereist is op grond van lokaal geldende normen. Zoals het kasseienvoorbeeld laat zien, spelen de meeste en ook de meest belangrijke kwesties van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemerschap zich af in de internationale context. We leven immers in een geglobaliseerde wereld, waar de meeste producten op de Belgische of de Nederlandse markt al lang niet meer lokaal vervaardigd zijn, maar geheel of deels afkomstig zijn uit gaslanden waar de productiekosten lager zijn. Omgekeerd zijn Belgische en Nederlandse ondernemingen steeds vaker direct of indirect betrokken bij bedrijfsactiviteit in gaslanden waar normen op het gebied van arbeid, gezondheid en veiligheid, milieu en mensenrechten minder strikt zijn of minder strikt gehandhaafd worden dan in hun thuisland. Blijken die activiteiten schadelijke gevolgen te hebben voor mensen en milieu in de gaslanden, dan leidt dit hier weer tot publieke en politieke discussies over de maatschappelijke verantwoordelijkheid van onze internationale ondernemingen. Zo verscheen er in maart 2016 een zeer kritisch rapport van de Nederlandse organisatie SOLO over de betrokkenheid van de Nederlandse en de Belgische makelaars en indirect ook van de Nederlandse kredietverzekeraar en de Nederlandse overheid bij de gedwongen verhuizing van enkele duizenden lokale Egyptische dorpelingen naar aanleiding van de verbreding van het Suezkanaal. Zowel in België als in Nederland is er de afgelopen jaren ook bijvoorbeeld felle kritiek geweest op de betrokkenheid van Nederlandse en Belgische bouwbedrijven en financiële instellingen bij de bouw van illegale nederzettingen in bezette Palestijnse gebieden. Diezelfde sectoren liggen regelmatig onder vuur in verband met hun betrokkenheid bij de totstandkoming van vaak omstreden waterkrachtcentrales in landen als Honduras en Brazilië. En voor wie nog gelooft dat grote sportevenementen boven elke verdenking zijn verheven, die komt bedrogen uit. Verschillende Belgische en Nederlandse ondernemingen worden op dit moment bekritiseerd in verband met de zeer slechte werkomstandigheden bij de bouw van voetbalstadions in Qatar. Door sommigen wordt in dit verband zelfs gesproken van moderne slavernij. Het is duidelijk dat we in België en Nederland meer gemeen hebben dan de liefde voor de wielersport. We lopen ook en steeds vaker aan tegen soortgelijke dilemma's op het gebied van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemerschap. En hierin staan we zeker niet alleen. Vergelijkbare berichten over de betrokkenheid van internationaal opererende ondernemingen bij schade aangericht aan mensen en milieu in gastlanden zien we terug in vrijwel alle westerse landen, waaronder ook Duitsland, Frankrijk, het Verenigd Koninkrijk en Zwitserland. Maar tot een aantal jaar geleden bleven veel van de discussies over het onderwerp steeds als hangen op dezelfde punten. Ligt de verantwoordelijkheid om ervoor te zorgen dat bedrijfsactiviteiten geen negatieve impact hebben op mensen en milieu nu bij staten of bij ondernemingen? En hebben we het hier dan over puur ethische verantwoordelijkheden of over verantwoordelijkheden die in rechten afdwingbaar zijn? En wat als het slechts gaat om een indirecte betrokkenheid van ondernemingen bij activiteiten die in een ander land worden uitgevoerd door lokale dochtermaatschappijen of contractpartners? De discussies rond internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemen kregen een belangrijke impuls in 2008 met het aannemen door de VN Mensenrechtenraad van een beleidsraamwerk in zaken bedrijven en mensenrechten. De belangrijkste boodschap van dit raamwerk is dat zowel overheden als bedrijven een rol hebben bij het voorkomen en het herstellen van bedrijfsgerelateerde mensenrechten schendingen. Op staten rust de verplichting om bescherming te bieden tegen bedrijfsgerelateerde mensenrechten schendingen. Los hiervan rust op ondernemingen een zelfstandige verantwoordelijkheid om negatieve gevolgen van door of voor hen gerichte activiteiten om mensenrechten en derden te voorkomen, te beperken of te verhelpen. En zowel staten als ondernemingen dienen ervoor te zorgen dat slachtoffers van bedrijfsgerelateerde mensenrechten schendingen toegang hebben tot herstel of verhaal. In 2011 verschenen de zogeheten UN Guiding Principles, waarin het VN-beleidsraamwerk in zaken bedrijven en mensenrechten verder wordt uitgewerkt.
dat van ondernemingen verwacht mag worden dat zij interne procedures voor due diligence op mensenrechtengebied in het leven brengen. Die zouden moeten zien op de kaart brengen het voorkomen, het beperken en waar nodig het verhelpen van negatieve effecten van bedrijfsactiviteiten op de mensenrechten van derden. Verder wordt duidelijk gemaakt dat de verantwoordelijkheden van ondernemingen in dit opzicht gelden ongeacht waar de activiteiten plaatsvinden en ongeacht de lokale wettelijke context. Daarnaast kan die verantwoordelijkheid zich ook uitstrekken tot de eventuele negatieve gevolgen op mensenrechtengebied die via zakelijke relaties van de onderneming rechtstreeks aan haar activiteiten, producten of diensten gelieerd zijn. Zij kan zich dus ook uitstrekken tot de activiteiten van andere ondernemingen binnen de productieketen of het concern. Van staten wordt volgens de Human Guiding Principles onder meer verwacht dat zij passende maatregelen treffen met het oog op het voorkomen, het onderzoeken, het bestraffen en het verhelpen van bedrijfsgerelateerde mensenrechtenschendingen. En het kan dan bijvoorbeeld gaan om effectieve beleidsmaatregelen, wetgeving en ook om juridische procedures. Alhoewel er geen verplichting bestaat voor staten om maatregelen op te leggen ter bescherming van de mensenrechten elders, dienen zij wel duidelijk kenbaar te maken dat zij van ondernemingen binnen hun grondgebied of jurisdictie verwachten dat deze de mensenrechten van derden respecteren, ook bij activiteiten die plaatsvinden in het buitenland. Daarnaast dienen staten adequate toegang te garanderen voor slachtoffers van bedrijfsgerelateerde mensenrechtenschendingen tot gerechtelijke en buitengerechtelijke klachtenmechanismen. Eventuele barrières die de toegang tot de rechter beletten in legitieme zaken waar rechtsmiddelen essentieel zijn voor het verkrijgen van herstel of verhaal van slachtoffers, moeten worden aangepakt. Het VN-beleidsraamwerk in zaken bedrijven, mensenrechten en de bijbehorende Human Rights Principles hebben veel bijdrage gekregen van beleidsmakers, ondernemingen en belangenorganisaties wereldwijd. En ze zijn daarmee uitgegroeid tot het referentiekader in de mensenrechtencontext en ook in de bredere context van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemen, waar het mensenrechten dus ook gaat om milieu, gezondheid en veiligheid, arbeidsomstandigheden, etc. De Europese Commissie heeft in 2011 de EU-lidstaten opgeroepen om te komen met het Nationaal Actieplan, waarin de prioriteiten bij het implementeren van de Human Rights Principles zijn vastgelegd. Aan deze oproep is al door verschillende Europese landen, waaronder zowel Nederland als België, en ook door verschillende niet-Europese landen gehoord gegeven. En verder zijn veel van de ideeën uit de Human Rights Principles overgenomen in internationale gedragscodes en richtlijnen voor internationaal ondernemingen werken in bepaalde risicogebieden of risicosectoren. Dat klinkt allemaal geweldig. Is daarmee dan het hele probleem dan niet gelijk opgelost, zult u nu misschien denken? Helaas is dat niet het geval. Het VN-beleidsraamwerk in zaken bedrijven en mensenrechten en de bijbehorende Human Guiding Principles zijn weliswaar gezaghebbend en breed gedragen, maar juridisch zijn ze niet bindend. Daarmee wil ik overigens niet zeggen dat ze juridisch niet relevant zijn. Wat ik wel bedoel, is dat de niet-naleving van de gedragsnormen voor staten en ondernemingen die zijn vastgelegd in de Human Guiding Principles, niet per definitie juridische consequenties heeft. En dit is waarschijnlijk ook gelijk een van de redenen dat ze zo breed geaccepteerd zijn, ook door de actoren tot wie ze zich richten. En daarnaast blijkt het raamwerk en de Human Guiding Principles ook opzettelijk vaag over bepaalde omstreden, maar wel belangrijke punten. Kijken we naar de ondernemingspraktijk, dan zien we dat er verschillende, vooral internationale ondernemingen zijn die zich proactief opstellen bij het implementeren van de verantwoordelijkheden die voortvloeien uit de Human Guiding Principles, zoals het invoeren van due diligence op mensenrechten. Binnen sommige ondernemingen wordt het ook gezien als een kwestie van risicomanagement, gericht op het voorkomen van eventuele reputatieschade en juridische problemen. Maar het algemene beeld is toch dat het hier gaat om een heel klein groepje voorlopers en dat er bij het overgrote merendeel van ondernemingen niet heel veel veranderd is in het beleid en met betrekking tot kwesties van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemen. En dit beeld werd ook bevestigd in interviews die wij gehouden hebben in het kader van ons onderzoek naar de zorgplichten van ondernemingen op dit gebied. Vrijwel alle respondenten uit de verschillende landen werden gekeken, en waaronder dus ook Nederland en België, gaven desgevraagd aan dat er maar heel weinig ondernemingen
die naar aanleiding van de Humankind Principles daadwerkelijk verandering verwacht hebben in de manier waarop ze omgaan met de mogelijke gevolgen van hun activiteiten of die van hun dochtermaatschappij of ketenpartners op mensen in gasten. Maar zijn ondernemingen dan niet bang voor de reputatieschade die ze kunnen oplopen? Wanneer blijkt dat zij, in tegenstelling tot wat de Humankind Principles daarover zeggen en in tegenstelling tot wat zij er zelf ook vaak over zeggen op hun website, in de media en reclame met hun, betrokken zijn bij omstreden activiteiten in gasten? Hoewel het antwoord op die vraag per bedrijf, per sector en per land zal verschillen, leidt het er tot sterker op dat het aantal ondernemingen dat hiervoor echt gevoelig is, vrij beperkt is. Dit heeft ook te maken met het feit dat niet alle ondernemingen consumentenproducten produceren en dus een reputatie mogen te houden hebben bij het publieke publiek. En anderzijds lijkt ook de consument zelf niet altijd even gevoelig te zijn voor het feit dat zijn paar sportschoenen, zijn benzine, zijn koffie of zijn smartphone tot stand is gekomen onder omstandigheden die hij voor zichzelf of voor zijn eigen kinderen niet acceptabel zou achten. Ter illustratie keer ik nog even terug naar de ophef die een jaar geleden in België ontstond over de kasseien die mede door kinderhandjes gemaakt huizen. Op mijn vraag wat de impact van zijn artikel hierover geweest is, kreeg ik als antwoord van de betrokken verslaggever van de Standaard dat deze in eerste instantie groot, maar op de langere termijn beperkt is geweest. Hij geeft aan dat er onder druk van het Vlaamse kabinet met en door de sector is gesproken over de oprichting van een fonds duurzame natuursteen, maar dat dit nog altijd niet concreet is geworden. Bemoeilijkende factor daarbij is dat er binnen de sector nog altijd bedrijven zijn die ontkennen dat er überhaupt sprake kan zijn van kinderarbeid bij de productie van de door hen geïmporteerde stenen. De betrokken verslaggever geeft verder aan dat de impact van de hele discussie op de burger nul is gebleken. Hoewel openbare besturen wel degelijk voorzichtiger zijn geworden bij de aankoop van kasseien uit India, blijken particulieren hun inkoopgedrag niet te hebben gewijzigd naar aanleiding van de ophef over herkomst van hun siertegels. Dit schetst een relatief ontnuchterend beeld wat betreft het zelfsturend vermogen van groepen ondernemingen en het sturend vermogen van de consumentenmarkt waar het aankomt op het bewerkstelligen van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemerschap. Ik ben dan ook overtuigd van de noodzaak in deze context van een meer dwingend juridisch kader. Niet zozeer met als doel om ondernemingen precies voor te schrijven wat ze moeten doen in situaties dat zij activiteiten verrichten of laten verrichten in landen waar de juridische bescherming van mens- en milieugerelateerde belangen te wensen overlaat. Maar wel als een stok achter de deur voor ondernemingen die zich ondanks alles helemaal geen rekenschap geven van de impact van hun activiteiten op die belangen. Die stok achter de deur is enerzijds nodig ter bescherming van gemeenschappen, werknemers en wonenden in gastlanden die nu te vaak nog de ware rekening betalen van de productie van onze sportschoenen, onze benzine, onze koffie en onze smartphones. Maar anderzijds is die stok achter de deur ook nodig ter bescherming van die ondernemingen die wel pogingen doen om de negatieve externe effecten van hun productieactiviteiten te internaliseren ten koste van hun winstmarges. Want als wij echt willen dat onze ondernemingen hun verantwoordelijkheden in het kader van bijvoorbeeld de UN Guiding Principles serieus nemen, kunnen we niet toestaan dat voorlopers op dit gebied afgestraft worden met een concurrentienadeel ten opzichte van hun minder productieve of minder gewetensvolle branchegenoten. En daarnaast geeft zo'n meer dwingend juridisch kader deze ondernemingen ook een pressiemiddel, waarmee zij op hun beurt weer druk kunnen uitoefenen op hun lokale dochtermaatschappijen en ketenpartners om voldoende zorg te betrachten voor mensen en milieu. Maar hoe zou zo'n meer dwingend juridisch kader gericht op het bewerkstelligen van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemerschap er dan uit moeten zien? Sommigen zetten hun geld in op een internationaal verdrag in zaken bedrijven en mensenrechtenschendingen. In het verlengen van de Human Rights Principles, maar dan met dwingende internationale verplichtingen voor ondernemingen. Het voordeel van zo'n verdrag is dat het een internationaal gelijk speelveld zou creëren, met universele gedragsnormen voor ondernemingen, ongeacht waar ze over doen. Het nadeel van zo'n verdrag is dat voor het tot stand komen hiervan een brede consensus vereist is onder staten over de mate waarin en de manier waarop mensen en milieugerelateerde belangen beschermd dienen te worden tegen
evenwichtige mogelijkheden zou bieden, is het zeer onwaarschijnlijk dat een dergelijke consensus in de komende jaren eruit zal komen. Een andere optie is dat de thuislanden van internationale ondernemingen zelf dwingende regels opstellen over de manier waarop deze ondernemingen zich dienen te gedragen wanneer ze ook in een vastkomen. Dat is niet per se voor de hand liggend, aangezien staten uit respect voor elkaar soevereiniteit vaak terughoudend zijn met het opleggen van gedragsnormen die betrekking hebben op ondernemingsactiviteiten die zich buiten hun grondgebied afspelen. Zeker als de meest direct betrokken actoren buiten onze onderneming zijn. Toch lijkt hier de laatste jaren onder invloed van de humanitaire principles langzaam maar zeker verandering in te komen. Zo is in het Verenigd Koninkrijk recent de Modern Slavery Act aangenomen, die onder meer een rapportageverplichting kent voor Engelse ondernemingen met betrekking tot arbeidsuitbuiting in de internationale productieketen. Verder is in Frankrijk een wetsvoorstel aangenomen waarmee beoogd wordt om een zogenoemde devoir de vigilance in te voeren. Een wettelijke zorgvuldigheidsverplichting voor een kleine en grote Franse ondernemingen ten aanzien van de mens- en milieugerelateerde risico's die verbonden zijn aan de activiteiten van hun dochtermaatschappijen, hun onderaannemers en hun toeleveranciers. In Zwitserland is recent een wet aangenomen die een verplichting bevat voor Zwitserse private, militaire en veiligheidsbedrijven en hun functionarissen en werknemers om directe deelneming aan vijandelijkheden in het buitenland en bepaalde ernstige mensenrechtsschendingen in dat kader te voorkomen. Daarnaast loopt in Zwitserland momenteel een burgerwetgevingsinitiatief ter invoering van een wettelijk verplichte responsabiliteit des entreprises voor Zwitserse ondernemingen met betrekking tot de impact op mensen en milieu van hun eigen activiteiten en van de activiteiten van ondernemingen die onder hun controle staan. Dit zijn zeer interessante ontwikkelingen, maar ze staan er wel nog echt in de kinderschoenen. De wettelijke bepalingen die tot nu toe zijn ingevoerd, richten zich in veel gevallen op transparantie en niet op gedragsverandering. Zij gelden vaak op basis van comply or explain, wat betekent dat van ondernemingen gevraagd wordt om ofwel openheid te geven over een beleid op het gebied van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemen, ofwel te verantwoorden waarom zij dergelijk beleid niet hebben. Daarnaast beperken veel van de bestaande bepalingen zich tot kleine groepen internationaal opererende ondernemingen, bijvoorbeeld in een bepaalde sector of van een bepaalde grootte, of tot specifieke kwesties van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemerschap, zoals moderne slavernij. En al deze bepalingen zijn heel recent ingevoerd of moeten nog geïmplementeerd worden, wat betekent dat ook nog zal moeten blijken in hoeverre het daadwerkelijk het gewenste effect zal hebben. De bredere en wat meer dwingende gedragsnormen zoals voorzien in het Franse wetsvoorstel in zaken van de devoir de vigilance en in het Zwitserse burgerinitiatief in zaken van verplichte mensenrechten due diligence zijn nog niet eens aangenomen. En of dat gaat gebeuren en zo ja in welke vorm, dat valt nog te bezien. Maar er is nog een optie voor een meer dwingend juridisch kader gericht op het bewerkstelligen van internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemen. Ik doe op de zogenoemde foreign direct liability cases. Juridische procedures tegen internationaal ondernemingen voor rechters in hun westerse thuislanden, waarin zij aansprakelijk gesteld worden voor hun betrokkenheid bij activiteiten met schadelijke gevolgen voor mens en milieu in gastlanden. En dit type procedures heeft de laatste twee decennia sterk aan populariteit gewonnen. Hoewel het overgrote merendeel van deze rechtszaken zich tot dusver heeft afgespeeld in de Verenigde Staten, waar inmiddels meer dan 150 van de rechter zijn gebracht, krijgen ook rechters dichter bij huis er steeds vaker mee te maken. In het kader van ons onderzoek naar de zorgplichten van ondernemingen in zaken internationaal maatschappelijk verantwoord ondernemen, hebben we in totaal 35 van dit soort procedures geïdentificeerd, die zijn aangebracht voor rechters in België, Duitsland, Frankrijk, Nederland, het Verenigd Koninkrijk en Zwitserland tussen 1990 en nu. Een van de eerste zaken speelde zich af hier in België. Ik refereer aan de klacht die in 2002 ingediend werd bij de Kamer van de Onderzoekingsinstelling in Brussel door 4 vluchtelingen uit Myanmar tegen het Franse oliebedrijf Total 11 en 2 van hun bestuurders. Aanleiding was de vermeende betrokkenheid van het bedrijf bij mensenrechten schendingen gepleegd bij de aanleg en exploitatie van een gaspijpleiding in Myanmar. De klagers beschuldigden de betrokkenen ervan dat
dat zij steun zouden hebben verleend aan de Burmeese militaire junta in de wetenschap dat deze zich schuldig maakte aan mensenrechtenschendingen tegen de lokale bevolking, waaronder marteling, dwangarbeid en gedwongen verhuizing. Grondslag voor de vorderingen was de Belgische genocidewet uit 1993, die het mogelijk maakte om in België vervolging in te stellen